Weer explosies in Terneuzen, maar nu om te testen. Vele honderden voertuigen van het Amerikaanse leger in de haven. En er gebeurde meer deze week in Zeeland. Bij Baarland werd een dode reuzenhaai gevonden. Het dier werd gespot door een voorbijganger tussen de begroeiing aan de waterkant. Hoe lang de haai er al lag is niet duidelijk. Het dier was wel al in verre staat van ontbinding. Het is de tweede reuzenhaai in een maand tijd die aan de Zeeuwse kust is aangespoeld. Vorige maand werd er één gevonden bij Domburg. De voor mensen ongevaarlijke haaiensoort leeft in de Noordzee, maar verblijft over het algemeen aan de Engelse kant van de zee. Zondag zonk een woonboot in Middelburg en een dag later zat de schrik er bij de bewoner Adriaan Machielsen nog goed in. En is ook nog onduidelijk wat er nou precies is gebeurd, behalve dan dat in de vroege morgen de woonboot vol met water liep. En dat kwam door een waterleiding die was gesprongen. De eigenaar heeft de boot hals over kop moeten verlaten en heeft een paar spulletjes mee kunnen nemen, maar voor de rest heeft hij helemaal niets meer. Op het moment leef ik een beetje in een roesshock. Ik weet niet zo goed, ik weet ook zelf niet meer wat er nu gaat gebeuren. Het is een beetje overleven. En soms huilen, soms lachen. Volgens Machielsen had dit iedereen kunnen overkomen. Er is vermoedelijk gewoon een snelkoppeling losgeschoten van een kraan, waardoor het middelste compartiment is volgelopen. En dat is, dan gevelt het op een gegeven moment over en kwam het in het compartiment van mijn slaapkamer. En dat bemerkte ik toen ik uit bed stapte, dat ik gelijk tot over mijn enkels in het water stond. Domme pech? Domme pech, niks aan te doen. En waterbedrijf Evides laat weten dat zij niet verantwoordelijk zijn voor de gesprongen waterleiding, maar dat dit de verantwoordelijkheid is van de eigenaar van de woonboot. Nu Borselen is aangewezen als voorkeursplek voor 2 nieuwe kerncentrales, kan er voorzichtig een beeld gevormd gaan worden van hoe die centrales er dan uit gaan zien. Of de vrees van sommige omwonenden over de komst van koeltorens terecht is, daarover kan nog weinig worden gezegd. De huidige centrale heeft het niet nodig door de ligging aan de Westerschelde. Het is best lastig om precies voor ogen te krijgen hoe het er hier straks uit gaat zien als er 2 nieuwe kerncentrales zouden komen. Toch weten we wel al iets. Wat voor soort centrales het worden bijvoorbeeld. Zoals we hebben kunnen lezen in de brief van het kabinet worden dat 2 grote generatie 3+ reactoren. Waarbij de plus eigenlijk betekent dat centrales zijn, om bij wijze van spreken op basis van die bewezen technologie, maar dat de meest recente veiligheidseisen daarin inmiddels verwerkt zijn. Betekent ook dat ze groter in omvang worden? Nee, die centrales zijn vooral veel groter in vermogen, dus zeg maar 3 keer zo groot als de huidige centrale. Maar de koepel, ik denk dat dat het meest bekende beeld is van de kerncentrale, die zal ongeveer even groot zijn. De zogenoemde generatie 3+ centrales zijn al op diverse plekken of in bedrijf of worden op het ogenblik gebouwd. Als je kijkt naar het Franse ontwerp, daar is er eentje in Engeland in aanbouw, Hinkley C heet die. In Flamanville in Normandië is er een aanbouw. En een van die fabrieken, van soortgelijke, die is in Finland recent in bedrijf genomen. En in China staan er al 2. En ook in de Verenigde Staten staan flink wat centrales die voldoen aan de 3+ generatie. Heet hangijzer blijkt voor omwonenden de eventuele bouw van koeltorens te zijn. Zoals bij de centrales van Doel. De stichting Kernvisie verwacht dat bij de nieuwe centrales in eerste instantie niet. Het ligt natuurlijk niet voor de hand, direct. Ik bedoel, de centrale die er nu staat, die heeft geen koeltoren, omdat die dus gewoon gekoeld wordt door het mooie Scheldewater. Maar volgens Carlo Wolters kan dat nog alle kanten op. Onze locatie zit natuurlijk heel dicht bij de monding naar de Noordzee. We hebben te maken met eb en vloed. Het voordeel daarvan is dat er heel veel koud zeewater op ons afkomt en warm stroomt weer weg. Dus dat is een uitermate gunstige situatie. Maar het ontwerp van de centrale, die bepaalt of je koeltoren nodig hebt. De bouw van de nieuwe centrales in Frankrijk, Finland en Engeland gingen en gaan gepaard met fikse budget- en tijdsoverschrijdingen. Moeten we ons daar bij de nieuwe centrales in Borselen ook zorgen over maken? We hebben natuurlijk een uitermate goed uitgangspunt dat die ervaringen allemaal zijn opgedaan. En daarom zeggen wij altijd, blijf bij bestaande technologie.
Verander niks aan het ontwerp en bouw datgene wat er al staat. Dat het er hier in Borselen heel anders uit gaat zien wanneer er 2 nieuwe kerncentrales gebouwd gaan worden, dat is wel duidelijk. Maar hoe dat er precies uit gaat zien en of het ook gaat gebeuren, is dat nog niet. Uiterlijk eind 2024 wil het kabinet daar een beslissing over nemen. Voor de valse bommelding op containerschip MSC Lorena zijn 2 mannen aangehouden. Een 22-jarige Hagenaar en een 24-jarige man uit Delft. Het containerschip moest een paar weken geleden op de Westerschelde rechtsomkeerd maken, omdat er volgens een anonieme beller een bom zou ontploffen als het schip zou aanmeren. In afwachting van het onderzoek moest het schip voor anker voor de Zeeuws-Vlaamse kust. De sloop van de eerste wand van de Middensluis in Terneuzen vorig jaar is vrijwel niemand ontgaan. In de omgeving voelde en hoorde iedereen de ontploffing. En in de rest van Nederland zag iedereen de ontploffing dankzij de beelden van de uit de hand gelopen explosie. Bij de sloop van de laatste wand wil de nieuwe sluis dit koste wat kost voorkomen. En daarom is deze week geoefend met proefexplosies. Op 23 maart ging het opblazen van een van de wanden van de Middensluis compleet mis. Er werd te veel springstof gebruikt en dat zorgde voor een veel grotere explosie dan verwacht. Het gevolg? Geschrokken omwonenden en meer dan 100 schademeldingen. Het zou een plofje wezen, dus dan waren we daar een knal. Ik woon een kilometer of 5 verder. Nou, ik kon het niet thuisbrengen wat het was. Het leek wel een aardbeving en natuurlijk met Oekraïne op de achtergrond denk je wat is hier aan de hand. Eén ding is zeker. Zulke reacties willen ze hier niet nog een keer horen als de tweede wand van de Middensluis wordt opgeblazen. We doen een zorgvuldige voorbereiding juist om te voorkomen dat we weer terugvallen in dat scenario wat echt ongewenst is. We gaan daar een proefploffen doen om te kijken van hoe het materiaal zich eigenlijk gedraagt. En op basis van analyses daarvan gaan we kijken hoe we verder gaan. Het is nodig om de tweede wand ook op te blazen, zodat die daarna makkelijker kan worden gesloopt. De wand moet plaatsmaken voor de komst van de nieuwe sluis. De 5 proefploffen worden woensdag en donderdag uitgevoerd. Dan worden geluid en trillingen gemeten. Voor het opblazen van de eerste wand werden ook zulke proefexplosies gedaan. Maar nu wordt het anders aangepakt. Wat we nu anders gaan doen is dat we de proefploffen doen in het materiaal wat er nu staat. En de vorige keer zijn daar speciale betonblokjes voor gemaakt in de ondergrond. En hoeveel explosieven gebruiken jullie daar dan voor? We gebruiken maar een heel klein deel. Een heel klein deel wat nodig is om precies die proefplofjes te kunnen doen. Dat doen we in een steeds grotere hoeveelheid. Maar je moet je voorstellen, het is eigenlijk vergelijkbaar met de proefploffen die een aantal jaren geleden ook gedaan zijn. Ze spelen op veilig. Daarom is er ook een andere springmeester voor deze klus aangenomen. De proefploffen moeten dus bijna geruisloos voorbij gaan. Bijna. Wat de bewoners zullen merken is met name de verkeersstops. Want we gaan het verkeer stilzetten tijdens de proef. Ook het scheepvaartverkeer wordt tijdelijk stilgelegd tijdens de proefplofjes. En voor de rest is het mogelijk dat je wat hoort. Voor de rest hopen we geen enkel effect te hebben op de omgeving. Na het uitvoeren van die proefexplosies volgt een evaluatie. Pas daarna kan worden gezegd wanneer de tweede wand van de Middensluis echt wordt opgeblazen. Tot nu toe liggen de restanten van de sluis in ieder geval niet in de weg voor de bouw van de nieuwe sluis. En woensdag en donderdag was het dus zover. Ja, dat was hem. Van de proefploffen is nauwelijks iets gemerkt. Het waren er in totaal 5. Sommige zijn wel gevoeld, maar van schade was geen sprake. Het Amerikaanse leger is bezig bijna 1300 gepantserde voertuigen te vervoeren vanuit Vlissingen naar Oost-Europa. Het is al de 3e keer in 2 jaar tijd dat het Amerikaanse leger de haven in Vlissingen daarvoor gebruikt. I think there's about two battalions at least worth of tanks and Bradleys and their support equipment that comes with it, engineers as well. So we have a lot of armored cavalry firepower coming in here at Vlissingen. It's great. De Amerikanen komen graag in Vlissingen. It's got rail, it's got the ability to line haul. And actually our soldiers that are here to help do this mission can stay here at the port. So it's got everything really that we are looking for to do a mission like this. And it's in a great place too.
Begin februari zijn de Amerikanen weer weg uit Vlissingen. Via het spoor, de weg en over water worden de voertuigen naar Polen en Litouwen gebracht. Daar houden ze een NAVO-oefening. Ben je op zoek naar een baan in Zeeland? Dan heb je in de sectoren zorg, techniek, horeca en onderwijs de meeste kans van slagen. Volgens uitkeringsinstantie UWV is in deze sectoren de krapte op de arbeidsmarkt zelfs structureel. Personeelstekorten zullen de komende jaren blijven. Ook als door economische tegenslag meer mensen op zoek gaan naar een baan. De grootste sectoren in Zeeland, dat is horeca, zorg en welzijn, detailhandel. Dat zijn sowieso landelijk al grote sectoren, maar ook in Zeeland. Maar die hebben een enorm personeelstekort. Dus de krapte in Zeeland is enorm. Dit tekort aan personeel op de Zeeuwse arbeidsmarkt heeft volgens Siepkes verschillende oorzaken. In eerste instantie hebben we natuurlijk de coronacrisis gehad in ieder geval. Mensen die hebben gewacht met het doen van aankopen en hebben na de lockdown alles weer flink ingekocht. Dat levert een grote personeelsvraag op. Vanuit de horeca konden mensen niet meer bij restaurants blijven werken. Dus die zijn uitgestroomd naar andere sectoren. En die zijn daarna niet meer teruggekomen. Dus dat is ook een effect. Maar daarnaast hebben we ook structurele effecten. En daarvan één is de vergrijzing. En die toename van het aantal ouderen in de bevolking heeft grote gevolgen voor de zorgsector. Bij vergrijzing, meer oudere mensen, komen ook wat meer kwalen. We gaan daar ook meer mensen zien met diverse soorten van chronische aandoeningen. Mensen die verschillende vormen van dementie hebben. En daarbij is de populatie kleiner, dus het aantal mantelzorgers zal ook afnemen. Dus die verhouding, ja, dat is natuurlijk niet de meest ideale verhouding. Dus dat is één, vergrijzing. Daarbij is het profiel zorgmedewerker ook niet altijd de meest sexy. Als je kijkt naar de financiële prikkel. En het is dus lastig om de juiste mensen te vinden. Zeker in een groep jongeren die ook kleiner wordt. Dus aan de ene kant heb je vergrijzing, een grote groep met ouderen. Aan de andere kant heb je een kleinere groep met jongeren. Die niet allemaal per se in die zorgsector willen werken. Dus die verhouding die is niet meer in balans. Dus dat is een groot probleem. Ondanks deze problemen in de zorg blijft het personeel wel enthousiast over hun werk. Het is een prachtig beroep. Het is het mooiste beroep wat er is. Maar het is hard werken. Het is echt heel hard werken. En je moet toch zeker in de thuiszorg super flexibel zijn. Door de werkdruk en het tekort in de zorg moet er volgens Simons snel wat gaan gebeuren. Maar daarbij hebben we ondersteuning nodig, ook financieel, over zorginnovaties van de overheid. Dus er gaat heel veel samenkomen op dit moment om te kijken hoe gaan we die zorg voor die cliënt zo goed mogelijk houden. En hoe definiëren we goede zorg? Kunnen we nog wel elke dag iemand gaan douchen? Of kan het ook 2 keer in de week? Kunnen we elke dag om 9 uur 's ochtends op de stoep staan? Of kan het ook een keer om 2 uur, omdat het anders niet in de route past? Ik denk dat we heel veel in innovaties moeten gaan kijken. Wat 3, 4 jaar geleden nog niet lukte met tablets en zo, denk ik dat de jongere ouderen nu wel zal lukken. Ik denk ook dat we ziekteverzuim in het algemeen, dat we ergonomischer moeten gaan werken, dat we dus meer naar onszelf kijken. Het is echt een landelijk vraagstuk, een groot, breed vraagstuk, wat met allerlei verschillende partners opgelost moet gaan worden. En die oplossing zal heel moeilijk zijn. We hebben daar financiën voor nodig, de overheid, andere zorgorganisaties, gemeentes. Het is een heel breed vraagstuk. Donderdag is in Middelburg een monument onthuld voor de vermoorde Tim van der Steen. De 15-jarige jongen overleed een jaar geleden na een steekpartij. Dat gebeurde om 2:45. En op exact die tijd werd donderdagmiddag het monument door zijn zus onthuld. De plek is niet alleen een aandenken aan Tim, maar ook een oproep tegen zinloos geweld. Dit is wat wij heel graag wilden voor Tim. Het zinloze geweld is natuurlijk onnodig. En wij willen Tim daar als boegbeeld wel voor gebruiken. Tim voetbalde bij Jong Ambon en daarom is voor deze vorm gekozen. De moeder van Tim hoopt dat het monument jongeren aanzet tot nadenken. En dat geweld onder de jeugd stopt. Het is echt een vreselijk jaar vol gemis, vol woede, vol angst, vol droefenis. De fusie tussen de havens van Vlissingen-Oost, Terneuzen en Gent, nu 5 jaar geleden, heeft 7000 extra banen opgeleverd. Opgetogen woorden vrijdag van directeur Daan Schalk van Noord Seaport, zoals de havens sindsdien heten.
Dat is meer dan gedacht en we denken dat het ook goed is, als je dan kijkt naar ons strategisch plan, dat we voor een aantal sectoren gekozen hebben waar toch ook veel werkgelegenheid aan gebonden is. Staal, chemie, die toegevoegde waarde, logistiek, automotive, daar zijn heel veel handjes nodig en de groei zit ook voornamelijk daar, terwijl puur op- en overslag is goed voor je tonnage, maar brengt minder banen met zich mee. Tijdens een persconferentie maakte Schalk bekend dat de haven een recordjaar achter de rug heeft met een groei van 7%. Afgelopen herfst werd nog gesproken van een groei van 10%. Dat het maar 7 is geworden heeft te maken met Rusland, tot voor kort de belangrijkste handelspartner van Noord Seaport. De boycott tegen Rusland heeft steeds meer gevolgen voor de havens van Zeeland en Gent. Wij zien dat Rusland in augustus nog op plus 18% zat, nu al op min 10%. En wij verwachten dat alles wat uit Rusland komt volgend jaar maar 1/3 meer zal zijn van een normaal jaar. De winnaars zijn de Verenigde Staten, Canada, Australië en Brazilië. Daar doet u nu veel meer zaken mee? Daar doen wij nu veel meer zaken mee en dat zijn ook typisch de landen die dan ook heel grote landbouwnederzettingen hebben, waar heel veel mijnbouw is. Dus daar zien wij dat die eigenlijk die Russische volumes zijn gaan vervangen. Met potten en pannen gingen tientallen demonstranten vrijdag de straat op in Middelburg. Ze protesteerden tegen de mogelijke bouw van die 2 nieuwe kerncentrales in Borselen. Wij willen vandaag actie voeren om een tegengeluid te laten horen. Over het algemeen wordt gedacht dat de Zeeuwen zich soepeltjes bij de komst van de kerncentrales neerleggen. Maar dat is absoluut niet het geval. De demonstranten maken zich zorgen over de gevolgen van de kerncentrales. Wat gaat dat betekenen voor ons landschap? Wat gaat dat betekenen voor de leefbaarheid en onze leefomgeving? Wat laten wij na aan de jeugd? In feite zou dat zomaar een verwoest landschap, een verwoeste kustlijn zijn. 15 jaar lang een bouwput. En dan weten we nog niet eens wat ons dat aan feitelijke energie uiteindelijk gaat opleveren. En zoals gezegd, naar verwachting maakt het kabinet op zijn vroegst pas eind 2024 een definitieve keuze voor een locatie van de kerncentrales. Transportbedrijf Cotra uit Breskens heeft een schadeclaim ingediend bij de provincie om betaald tolgeld terug te krijgen. Volgens het bedrijf, dat dagelijks vele malen door de tunnel rijdt, zou uit onderzoek blijken dat de Westerschelde-tunnel al sinds 2017 afbetaald is. Het heffen van tol is daarom onterecht, zegt Cotra. Hoe hoog het bedrag is dat geclaimd wordt, is niet bekendgemaakt. En daarmee zijn we aan het einde van de week en bent u weer helemaal op de hoogte. Een fijne avond.